Goedemiddag. De gemeente Ljouwert wil de glazen huisactie van radiostuurder 3FM takom hier naar de stad te helpen. De goede doelactie is al jarenlang een groot succes, maar er binnen wel kosten voor de gaststad om verboen. Het gaat lieken nog om een bedrag van €175.000. De gemeente Ljouwert betelt er €40.000 van. De rest moet bij de provincie en bedrijven bijkomen. Er is een groot enthousiasme onder de ondernemers. Die vinden dit allemaal hartstikke mooi dat we deze kans krijgen. En iedereen is ready om daar heel bij te listen. De gemeente Ljouwert zocht de actie als een geweldige kans om de stad te promoten. Zo'n 20 april wordt duidelijk werd het glazen huis takom hier stiet. Lut Jacobi is laatste worden in de strijd om het leiderschap van de PvdA. Diederik Samson wordt de nieuwe leider. Vanmiddag is de uitslag van de verkiezing. Dat haar strijdkwart van de PvdA-leden om Maidien had bekendmaken. De uitkomst is eenduidig. In één stemronde is gekozen tot de nieuwe partijleider van de Partij van de Arbeid met 54% van de stemmen, Diederik Samson. Lut Jacobi kreeg net meer dan 2,3% van de stemmen. Toch nog een beetje goed nieuws voor het uitprocedeerde asielziekersgezin Samadi in Akrum. Het gezin stiet op het punt te vertrekken naar het uitzetcentrum in Ter Apel, maar dan neemt de zaak Joet onverwachts een wending. Want vermoord zich het ernaar uit dat Ali Abbas en Ali Hassan, maar uit hem mandi naar Ter Apel matten, om daar de uitzetting uit te wachten zien. Squallen en ouders vieren actie om ze hier te houden, voorlopig zonder succes. De broekers nam vermoord daarom in stilte afscheid van haar klasgenootjes. Maar vanmiddag kwam er een verrassend telefoontje van de mem van de jonkjes. Oké, nou hartstikke goed. Hey, hartstikke blij voor jullie. Ze had Joet bericht gekregen nou correct van de advocaat. Die het eigenlijk zei van nou op dit moment stel ik een beroep is in het feit dat ze naar Ter Apel moeten. En zolang als dat beroep nog rint, maar ze eerst in Akrum bloeien. En dat zal waarschijnlijk een week of twee tijd worden voordat er wat meer duidelijker is. Maar dan is in ieder geval een beetje tijd doen. En nou ja, dan maar hoop je dat dat natuurlijk dan ik nog wat verder wat opsmiet. Er komt meer ruimte voor het broeken van het Friesk in de rechtspraak. Dat is het gevolg van de fusie van rechtbanken en gerechtshoven. Zo zal het Ljouwerterhof van Takkemiro oparbeiden met Arnhem. Daardoor kan meer dan de helft van de schriftelijke stikken van rechtszaken in Nederland in het Friesk inzinnen worden. Voorheen kon dat alleen nog in Friesland. Het hof zal zelfs het Friesk ook meer broeken, bijgelijks in de officiële correspondentie en onder zittings. 3 bedrijven binnen nomineerd voor de Friese onderneming van het jaar. Het gaat om Skipswerf Barkmeijer uit Stroobos, Orange Gas in Oranjewoud, dat green gas vulpunten exploiteert, en SMST uit Drachten, dat systemen levert voor de offshore-industrie. De winnaar wordt op 3 april bekendmaken in een live-uitsturing van Omroep Friesland op Ecopark De Wierde in Oudehaske. In Belsum stiet de grootste siergaskwekerij van Nederland en mogelijk zelfs van Europa. De kwekerij wordt draaiende houden door medewerkers van Empatek. De productie van het sociale werkplakjesbod groeit naar het verhuizen binnen van Menaam naar Belsum. Na een week wordt de nieuwe vestiging daar officieel openen. Empatek produceert 4 miljoen stekken in het jaar. En de verwachting is dat dat de komende jaren nog meer worden zullen. Het gaat echt fantastisch. Wij hebben nou, dit is het 3e jaar dat we siergazen doen. En elke jaar hebben we nog de productie verdubbelen kennen. Daar is ik merk voor. Nou, dat zal uiteindelijk stabiliseren, maar op dit moment zit er zeker nog een hele prutte groei in. De kwekerij is als enigste bedrijf gespecialiseerd in gas en heeft wel 100 verschillende soorten. Dus zal ik leveren worden onder de Olympische Spelen in Londen. Op het Frieske Sportgala binnen juist de prijzen in verschillende categorieën uitdeeld. Van talent, vrouw, ploeghond, vrijwilliger van het jaar waren uitverkezen. In de categorie Sportman van het jaar giet de strijd tussen stieler Pieter-Jan Postma, hutfietser Pieter Wening en turner Epke Zonderland. Die laatste won de prijs verliezen hier ik al en wie ik Sportman van het jaar oer heel Nederland. En ik nou helpt hij de prijs weer op. Epke Zonderland. Toch krijgt Epke er net genoeg van en krijgt de prijs een speciaal plak. Ja, midden in de huiskamer naast de orenbeelden die ik heb staan, dus je krijgt wel een prominente plak. Ze stapelen hasten op zoek ze. Ja, maar ik krijg hem net genoeg voor, ja.
aanstom 6 uur volle meer. Het waar dan nog joen en vannacht opklarings en het wordt een graad als 5, dus die een matige zuidwestenwind. Morgen eerst nog even zinnen, maar dan neemt de bewolking ta. Het blijft droog, dus die een matige zuidwestenwind en de temperatuur komt op een graad als 12. En dit wie het kwattenijs. Aanstom 6 uur ben we er weer maar meer en oornijs. Nou dadelijk keer Chennai niet op vreed met Roelof Lausma. En onder de oren te gast jonger Hessel van Skilge.